Ja, de overheid heeft gefaald. Levens zijn vermorzeld. Keiharde conclusies vandaag van de commissie Fraudebeleid, die in het leven werd geroepen na de toeslagenaffaire. Bij die affaire werden mensen ten onrechte verdacht van fraude met belastingtoeslagen. En daardoor kwamen velen van hen ernstig in de problemen, ook in Limburg. De titel van ons rapport is Blind voor mens en recht. Het is de kern van wat er is gebeurd. Zeker is het goed, alleen het stond de vorige keer ook als zwart op wit. En is daar al wat mee gebeurd? En hierdoor zijn levens van mensen vermorzeld. Dit zal nooit oplossen. Voorlopig verandert er niks. Nee. En dan ben ik niet alleen. Er zijn duizenden gedupeerden die wat eveneens zo denken. Mariska werd meer dan 10 jaar geleden slachtoffer van het toeslagenschandaal. Ze kwam in de schulden en haar kinderen werden uit huis geplaatst. Sinds 2 jaar woont ze niet meer in Nederland, maar in België. Letterlijk dus gevlucht uit ons land. Ze is inmiddels een nieuw leven begonnen, maar nog lang niet alles is opgelost. Dat ben ik wel mee bezig. Omdat ik toch ergens hoop, diep van binnen, dat ik ooit mijn geld wat ik allemaal betaald heb, ooit nog terug ga krijgen. Hoeveel is dat? Ik ben met 3 ton dus bodem gegaan en ik heb nog geen ton teruggekregen. Dus je hebt nog recht op 2 ton van de overheid? Minimaal. Maar of je het ooit terugziet? De advocaat zei al van, ga er maar vanuit dat jij zeker met een levensschade van 2 ton blijft zitten. Blind voor mens en recht. Want als je mensen een brief stuurt dat ze in korte tijd 125.000 euro terug moeten betalen, dan is er sprake van blindheid. En die blindheid is er nog steeds, zo zeggen de onderzoekers. Het verbaast Mariska niet, omdat de wet nog steeds niet is veranderd en de overheid dus fouten blijft maken. Maar Nederland heeft een ander idee. We pakken het op, we erkennen het, we gaan weer oppakken, we erkennen het, we gaan weer oppakken. Inmiddels zijn we al 6 keer erkend. En is het al 7 keer opgepakt. En is er, ik weet niet hoeveel dossiers al opnieuw uitgebracht, dat het mensen weer een probleem heeft gebracht. Nou, dat wisten we in 2020 ook al.